Dag dames en heren. De komende dagen is het prachtig zomer of na weer in Nederland. onder invloed van een hoge drukgebied. En dat hoge drukgebied is voorlopig gunstig gezind. Het levert overigens prachtige ochtend op, want de zon die breekt dan al heel snel door. Er zijn soms ook nog wat nevel- en mistflarden. en dat levert natuurlijk hele mooie plaatjes op. Ook van bovenaf ziet ons land er op dit moment prachtig uit. Vooral voor de zonliefhebbers in Midden- en Zuid-Nederland. Want daar is het zonnig, daar blijft het zonnig. In het noorden echter zijn nog steeds die harde. Hardnekkige wolkenvelden aanwezig. waar we de afgelopen dagen ook af en toe mee te maken hadden. Vooral in het waddengebied in Groningen, Friesland en ook in de kop van Noord-Holland is het grijs. en die wolkenvelden zijn wel heel erg hardnekkig. Vandaar dan ook dat in de noordelijke helft van Nederland de bewolking ook vanmiddag nog altijd hardnekkig is. Slechts af en toe probeert even de zon door te breken. In de rest van Nederland is het echter zonnig, met hooguit een paar kleine stapelwolken. Er staat weinig wind. De temperatuur komt uit onder de hardnekkige bewolking op een graad of 18. Elders wordt het zo tussen de 21 en 25 graden, waarbij de hoogste temperaturen in Brabant, Limburg en ook in Sils-Vlaanderen worden verwacht. Vanavond begint het af te koelen. Onder de bewolking in het noorden gaat het allemaal wat sneller dan in de zuidelijke provincies. Dus er staat ons een prima zomeravond te wachten. Vannacht uiteindelijk kan het toch wel fris worden hoor in het binnenland. Temperaturen onder de 10 graden. En bij weinig wind vormt zich dan gemakkelijk nevel en mist. Maar dat lost morgenochtend dan vrij snel op. Dan hebben we heel veel zonneschijn. In het noorden misschien nog wel het risico dat er een paar wolkenvelden zijn. Ik heb wel goede hoop dat daar de zon uiteindelijk vaker en uitbundiger tevoorschijn komt dan vandaag. Temperaturen daar rond een graad of 20. In het zuiden van het land echter 23, misschien nog wel 24 graden. Bij wederom maar weinig wind. Zondag. Is het in het hele land prachtig zonnig weer, hooguit wat sluierwolken. Ik denk dat de zon daar gewoon prima doorheen komt. Weinig wind en hogere temperaturen, van zo'n 21 à 22 graden in het noorden van het land. Zomers warm, wederom in de zuidelijke provincies van Nederland. 25, misschien wel op een enkele plek 26 graden. En na het weekeinde blijft dat na zomers weer aanhouden. Het is droog, er is veel ruimte voor de zon. Soms een paar wolken, maar over het algemeen dus echt een hoofdrol weggelegd voor de zon. En temperaturen die hoog oplopen in het zuiden van het land regelmatig 25 graden. En woensdag lijkt het zelfs nog een tandje warmer te worden. Fijn weekend.